alleen maar even een paar korte huishoudelijke mededelingen. De commissie WIVO plaatsnemen. Dus als dadelijk de volgende commissie wordt omgeroepen en jouw delegatie zit dan niet in, dan ga je op die plekken zitten. Dus daar zit de delegatie van 6 mensen. En voor de rest verspreiden zich dan weer naar plekken waar wel plekken voor 5 zijn. Is dat voor iedereen duidelijk? Of niet? Ja? Oké. Dan nog, daar staat een microfoon voor de losse stoelen aan de linkerkant. En voor jullie losse stoelen liggen er 2 microfoons op de tafel en die moeten jullie dan doorgeven naar degene die iets wil zeggen. Dat was het volgens mij. Ja, nou dan geef ik het woord aan Yvonne en Guus en dan wens ik jullie allemaal heel veel succes. Zijn voor de commissie Milieubeheer, Volksgezondheid en Voedselveiligheid geen textuele wijzigingen doorgevoerd. Dus dat zou betekenen dat ik nu graag degene die de OC's voorgelezen naar voren zou willen vragen. De gedelegeerde van Italië. Noodzakelijk om te investeren in onderzoek naar duurzame productiemogelijkheden voor milieuvriendelijke energiebronnen. Bevelt aan overheden te informeren over de financiële voordelen van het behalen van hun doelstellingen om zo de lidstaten te motiveren. Verzoekt om de oprichting van orgaan KVO, zie appendix A. Bevelt aan om stedelijke gebieden te voorzien van parkeergelegenheden, een verbetering van treinroutes en het heffen van belastingen op vervuilend vervoer, waardoor duurzaam openbaar vervoer gestimuleerd wordt. Dringt aan op het realiseren van gratis stopplekken en daarnaast op het heffen van belastingen op niet afbreekbare stoffen, om het gebruik ervan door bedrijven terug te brengen. Beklemtoont dat voldoende campagne over goede en slechte vleesvervangers noodzakelijk is door de extreme Europese vleescultuur. Vraagt om meer onderzoek naar vleesvervangers. Stelt voor om eenmaal per jaar bij elkaar te komen om de afvalwetgeving te uniformeren tussen de EU-landen. Stelt voor om voorlichtingen te geven op scholen en bovendien op efficiënte wijze met behulp van mediareclame de bevolking bewust te maken over duurzaamheid. Verzoekt de voorzitter deze resolutie te doen toekomen aan de Raad, de Commissie en de nationale parlementen van de lidstaten. Kan ik dan iemand uit de commissie vragen om naar voren te komen om de voorspeech te houden voor deze resolutie? De gedelegeerde van Portugal. Geacht presidium, mede-parlementariërs en overige aanwezigen. Wij gaan op vakantie om natuurwonderen te bekijken. De bergen in Oostenrijk, de meren in Finland, de stranden in Portugal en de poestraat in Hongarije. Het zijn bestemmingen die deel uitmaken van de prachtige natuur die Europa ons te bieden heeft. En het lijkt voor ons vanzelfsprekend dat deze natuur er voor ons is. Maar wat we dan vaak vergeten, is dat we allemaal een steentje moeten bijdragen aan het behouden van een goed klimaat en een mooie natuur. En dat wordt momenteel nog niet overal genoeg gedaan. Er wordt bijvoorbeeld nog niet genoeg gebruik gemaakt van duurzame energie, waardoor de verbranding van fossiele brandstoffen maar liefst 86,5% van de CO2-uitstoot veroorzaakt, verantwoordelijk voor de opwarming van de aarde. Auto's en industrie hebben hier helaas een te groot aandeel in. En ook op het gebied van afvalscheiding kan nog veel worden verbeterd, want dit zorgt voor de vervuiling van onze mooie oceanen. Om deze problemen aan te pakken is er al een akkoord, het Parijsakkoord. Maar het lukt veel lidstaten nog niet om deze doelen te behalen. En daarom staan wij voor het helpen van deze lidstaten doelen te behalen en de lidstaten die al hard op weg zijn te helpen hun goede resultaten te houden. En dat begint allemaal met bewustwording. Het bewustzijn dat een individu kan helpen bij het verbeteren van het milieu, maar ook het bewust worden dat er op grote schaal iets veranderd kan worden. Omdat
bewustzijn niet genoeg is, zijn er nog een aantal andere maatregelen die nodig zijn. En wij hebben voorstellen die voor ieder EU-land iets kunnen betekenen. Zo stellen wij voor een orgaan op te richten dat de EU-lidstaten samen zal brengen door het delen van kennis. En raden wij aan de afvalwetgeving door heel Europa te uniformeren. Ook willen wij investeren in duurzame energie, omdat dit veel beter is voor het milieu en dit ook vaak hernieuwbare bronnen van energie zijn. Denk nu nog eens terug aan dat mooie stukje natuur van Europa, waar we allemaal graag op vakantie willen gaan. Wij geloven dat onze aanbevelingen een positief effect zullen hebben op iedere EU-lidstaat. Het milieu is er voor ons, maar nu moeten wij er zijn voor het milieu. Dank u wel. Er zijn geen informatieve vragen ingediend. Er is wel een amendement, dus ik zou graag de gedelegeerde van Kroatië naar voren willen vragen om de voorspeech voor het amendement in. Of ja, van. Geacht presidium, mede-parlementariërs en overige aanwezigen. Gisternacht was ik op zoek naar iets. Gisternacht vond ik iets. Gisternacht kwam ik een dossier van MIVO tegen, waarvan ik dacht dat ik namens Finland iets hiervoor kon betekenen. Dit dossier is nummer 5 en zegt, en ik citeer, dringt aan op het realiseren van gratis stofplekken en daarnaast op het heffen van belastingen op niet afbreekbare stoffen om het gebruik hiervan door bedrijven terug te dringen. Zoals u ziet wordt er in het eerste gedeelte van het dossier gepraat over gratis stofplekken. En dat vind ik nou echt een kwalijke kwestie. Ik vind het een kwalijke kwestie omdat de EU nu moet boeten voor illegale activiteiten die de bedrijven uitvoeren. Wij moeten nu betalen voor gratis stofplekken, waarbij wij vervolgens moeten hopen dat deze bedrijven ook zullen storten bij deze plekken en niet gewoon bij een makkelijker, maar illegale plek zullen storten. Mensen, we zijn de macht verloren, maar dit hoeft niet zo te blijven. Daarom stel ik 2 dingen voor. Strengere controles en marginale boetes op vervuiling. Strengere controles houden in dat bedrijven strenger gecontroleerd moeten worden op wat ze nou eigenlijk met het vuilnis doen, hoe ze het vuilnis verwerken en lozen. Met marginale boetes op vervuiling wordt bedoeld dat er geen vast maximum op milieuvervuiling boetes moeten zijn. Hoe meer omzet een bedrijf draait, hoe hoger dit maximum moet liggen. Dit zorgt ervoor dat zelfs de machtigste multinationals, zoals bijvoorbeeld Apple, nog steeds het kunnen voelen in hun portemonnee als ze natuurovertredingen ondergaan. Aangezien het eerste stuk maar een probleem was voor het OC, stel ik het volgende OC voor. Dringt aan op strengere controles en marginale boetes op vervuiling voor ieder bedrijf in te voeren en daarnaast op het heffen van belastingen op niet afbreekbare stoffen om het gebruik hiervan door bedrijven terug te dringen. Mensen, het is nu en nu. Wilt u de toekomst van het milieu in handen leggen van commerciële bedrijven of wilt u het nog houden in de EU? Dank u wel. Ik wil uit de commissie naar voren roepen om een speech tegen het amendement te houden. De gedelegeerde van Denemarken. Geachte presidium, mede-parlementariërs en overige aanwezigen. Zoals de delegatie van Finland net heeft aangehaald, is er inderdaad commentaar gekomen op de gratis stortplekken. Gratis stortplekken zijn in mijn beleving nooit negatief. Ik denk dat bedrijven op dit moment heel vaak op illegale manier afval storten in zowel oceanen, in zowel rivieren als gewoon de open natuur. Wat belangrijk is voor ons
vinden wij dat vooral niet afbreekbare stoffen zeker belast moeten worden, zodat deze bijvoorbeeld niet, zoals nu gebeurt, in de open natuur worden gestort, zoals bij kernafval gebeurt. Wij willen graag extra belastingen daarop heffen, zodat we alleen maar overblijven met de herbruikbare stoffen. Die herbruikbare stoffen kunnen ook zorgen voor een opbloei van economie opnieuw. Om door de recyclageparken, de stortplekken, te openen, kunnen die stoffen opnieuw gebruikt worden voor andere doeleinden. Wat betreft de strenge controles kan ik het er wel mee eens zijn dat bedrijven gecontroleerd moeten worden. Dat zou de gratis stortplekken ook gebruiken. Het is natuurlijk niet de bedoeling dat we investeren in een nieuwe stortplek om niet gebruikt te worden. Dus ik ga akkoord met de strenge controles en daarvoor hebben we ook een orgaan opgericht. Een orgaan is voor de afvalwetgeving, die jaarlijks voor elkaar zal komen, het orgaan voor de afvalwetgeving in Europa te herbekijken, kijken wat nieuwe stoffen zijn, welke herbruikbaar zijn, welke niet en welke giftig zijn. Het lijkt me dus logisch om ook hier de controle in onder te brengen. Wat betreft geen maximale boete voor de belasting op de niet herbruikbare stoffen, kan ik het niet helemaal mee eens zijn, maar ik begrijp wel dat hier verontrustheid over is. En dat we dit probleem ook kunnen aanpakken door hoge boetes, maar daarom geen maximum, vind ik een beetje over. De strenge controles worden dus voor mijn part wel ondergebracht in het orgaan. Dank je wel. Ik wil graag laten weten dat er voortaan alleen geklapt dient te worden als een resolutie is aangenomen en dus niet na speeches. Het is dan nu tijd voor de stemming. Ik zal dan ook eerst laten weten hoe deze stemming zal verlopen. Voor een amendement betekent dat je alleen voor of tegen mag stemmen en dus niet in onthouding. De landenvoorzitter die zal de stemming zeggen in deze volgorde. De gedelegeerde van bijvoorbeeld Duitsland stemt 6 voor, 0 tegen. Jullie krijgen nu tijd om te bespreken hoe jullie gaan stemmen. Voor het amendement. Tegen het amendement. Ja, oké. Ja, is het toch tegen? Nee, ik zeg unaniem, misschien dat het dan is 6. Ja, moet hij dan ook niet op? Ja, we moeten echt zeggen 6-0. Nee, we zijn er niet. Thomas zei dat we staan. Ja, precies. Dus nee, maar ik zeg gewoon unaniem. Ik doe niet moeilijk. Ik zeg gewoon elke keer unaniem. Ja, en als ze dan wat van zeggen, dan hoor je. Nee, precies. Ik weet namelijk niet of ik een ruimte mee heb. Ik denk dat ik het niet. Maar nee, je gaf net vol op met 6, dus volgens mij moet het wel niet dat. Ze moeten toch weten hoeveel het er dan zijn. Ja, op het moment dat ze de vraag zeggen, 4. Maar ik zeg gewoon unaniem. Oké. Gaan wij niet doen. Ik zie niemand naar hem toe lopen, dus het lijkt me dat hij voor stemt. Ja, nee, je weet het gewoon niet. Nee, hij is tegen het amendement. We zijn tegen van. Ja, want ze zijn net 6 voor, dus we moeten gewoon. Ik zeg gewoon unaniem, toch? Dat ga ik niet moeilijk doen. Dan mogen zij bepalen wat zij... Zeg gewoon 5 tegen. Ja, maar moet ik Marijn dan... Moet ik het van Marijn zeggen? Kijk eens wel eerst wat de andere landen. Kijk eens wat de andere. Ik dacht, ik moet wel beginnen. Kijk wat andere landen, als we als eerste zijn... Ja, want de H is ook de eerste letter van H. Ja, we zien het wel. Dat is eerst met... Ja, oké. Je bent het Ik kijk dat er ook Graag de orde in de zaal. Hoe stemt de delegatie van Oostenrijk? Gelieve via de microfoon te spreken. Mevrouw de voorzitter, de delegatie Oostenrijk stemt 0 voor en 6 tegen. Stemt de delegatie van Hongarije? Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Hongarije stemt unaniem tegen. Gelieve via de manier te spreken zoals ik heb aangegeven. Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Hongarije stemt 5 tegen, 0 voor. Ja,
dan tegen? 0 voor, 5 tegen. Hoe stemt de delegatie van Slowakije? Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Slowakije stemt 3 voor, 3 tegen. Hoe stemt de delegatie van Spanje? Mevrouw de voorzitter, Spanje die stemt 5 voor en 0 tegen. Hoe stemt de delegatie van Finland? Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Finland stemt 6 voor en 0 tegen. Hoe stemt de delegatie van Frankrijk? Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Frankrijk stemt als volgt. 6 voor, 0 tegen. Hoe stemt de delegatie van Kroatië? Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Kroatië stemt 5 voor, 0 tegen. Hoe stemt de delegatie van Italië? Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Italië stemt als volgt. 0 voor, 5 tegen. Hoe stemt de delegatie van Portugal? Mevrouw de voorzitter, Portugal stemt 5 voor, 0 tegen. Hoe stemt de delegatie van Duitsland? Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Duitsland stemt 5 voor, 0 tegen. Hoe stemt de delegatie van Zweden? Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Zweden stemt voor 4 voor en 0 tegen. Hoe stemt de delegatie van Luxemburg? Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Luxemburg stemt 2 voor, 3 tegen. Hoe stemt de delegatie van Denemarken? Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Denemarken stemt 0 voor en 5 tegen. Hoe stemt de delegatie van Ierland? Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Ierland stemt 0 voor en 5 tegen. Hoe stemt de commissie? Mevrouw de voorzitter, de commissie. Opnemen. We zijn er ook delegatie van zijn. Nee, kan niet. Waarom eigenlijk? Zo online zijn het van delegaties van zijn. En wat ik graag gegeven? Nee, wij zijn maar 5, niet 6. Nee, maar jawel, misschien als er niet in het commissie zitten. Hoe stemt de delegatie van Tsjechië? Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Tsjechië stemt 1 voor, 3 tegen. Is het gelijk? Ja. Het amendement is met 47 stemmen voor en 48 stemmen tegen afgewezen. Mevrouw de voorzitter, bij Tsjechië zijn er 3 tegen. We zijn namelijk maar met 5 bij onze delegatie. Dan is hij nog steeds afgewezen. Is er iemand uit de zaal die een speech tegen de resolutie wil houden? De gedelegeerde van Spanje. Heel de resolutie? Nee, dat wil ik niet. Tegen heel de resolutie. Is dit punt dan gewoon weg? Ja, tegen stemmen.
altijd bio-industrie, er zijn nog steeds parkeerplaatsen buiten steden, er wordt geïnvesteerd in openbaar vervoer, maar dat is allemaal mager. Er wordt nog steeds te veel geconsumeerd en niet genoeg afval wordt gescheiden. In Nederland zijn er zelfs aardbevingen nodig om gaswinning aan banden te leggen. En daar wordt dan wel veel tijd voor uitgetrokken. Daarom is ook mijn tegenspeech. Mijn naam is Jesse Klaasens, ik heb een delegatie in Spanje en vind dat de commissie MIVO een stuk beter had kunnen doen de afgelopen dagen. In de ICA bijvoorbeeld staat dat biomassa geen goede oplossing is. Waarom wordt niet toegelicht? Dat is ook meteen het eerste probleem waar ik tegenaan loop. Biomassa is op het moment de meest gebruikte duurzame energiebron. Veel soorten biomassa zijn ook geschikt voor de huidige verbrandingsmethodes, waardoor er minder geïnvesteerd hoeft te worden in aanpassingen om biomassa in te voeren. Nog een ander voordeel is er bij veel huishoudens en industrie organisch restafval en producten overblijven, die je dus ook kunnen omzetten in energie, waardoor je 2 vliegen in 1 klap zou laten. Nou is het ook zo dat in OC 1 staat dat het plan is om te investeren in onderzoek naar duurzame productiemogelijkheden voor milieuvriendelijke energiebronnen. Ik ben het er niet volkomen mee oneens, maar aangezien dat de laatste jaren zoiets is uitgevonden als de windturbine, maar ook zonnepanelen, moeten we naar mijn mening ons wel daarop focussen en die concepten uitbreiden zodat zonnepanelen ook betaalbaarder worden voor de gemiddelde consument en de CO2-uitstoot weer afhalen. In het vraagstuk gaat het over het verbeteren van het milieu en het bereiken van de doelstellingen van het klimaatakkoord. Een oplossing voor beide zou zijn om bedrijven te verplichten over te gaan op alternatieve energiebronnen die al eerder genoemd zijn. Een andere oplossing is dat we in de gehele EU minder zouden moeten produceren en consumeren. Nu zien de meesten van jullie dat misschien als een probleem voor de bevolking, omdat de prijzen misschien omhoog zouden gaan en omdat er minder geproduceerd wordt. Daarom stel ik voor dat we een laag btw-tarief handhaven, zodat deze producten dezelfde prijs behouden. En misschien denkt u dan nog steeds dat er een tekort komt aan goederen, maar dat zouden we kunnen voorkomen door afscheiding meer te prioriteren. Als ik dan verder ga naar ICT, dan gaat het over de vervuiling van de industrie die groot is. Dan staat dat bij de bijbehorende OC dat er gratis stortplekken moeten komen, waar alleen bedrijven hun afval kunnen storten. Ik weet niet of het aan mijn leesniveau ligt, maar volgens mij blijft de grootte van het aandeel van de industrie dan hetzelfde. Daarom kwam ik met een overduidelijk beter plan die de inhoud om circulatie-economie toe te passen. Deze bestaat uit het hergebruikbaarheid van producten en grondstoffen maximaliseren en de waardevernietiging te minimaliseren. Dit verschilt van het huidige systeem waarin grondstoffen worden omgezet in producten die aan het einde van hun levensduur dus worden vernietigd. Om verder te gaan bij ICG zou ik graag een retorische vraag willen stellen. Wie in de zaal heeft kennis van de isolatie van een huis? Niemand, neem ik aan? Dat dacht ik al. Dat was een probleem waar ik tegenaan liep, want bij de OC's komt er niks van terug. Daar zou ik dus ook een oplossing voor willen opperen. Aangezien aankoop van een huis door een makelaar gebeurt, zou de makelaar bij de verkoop van een huis informatie moeten geven over hoe dat het beste zou kunnen. Ondanks dat dit probleem eerder bij een textuele wijziging hoort dan bij een tegenspeech, vond ik het toch de kerst op de taart omdat het om toch in mijn speech te werken. Dank voor aandacht. Een opening bij deze debat. Mag ik het eerste punt vanuit de zaal? De gedelegeerde van Tsjechië. Mevrouw de voorzitter, ik wil graag ingaan op OC 7. Tsjechië is zeker voor het onderzoek naar vleesvervangers, zoals aangegeven in OC 7. De Europese Unie kan hier namelijk niet meer omheen. Echter, aan dit onderzoek en daaruit volgende ontwikkeling zitten veel risico's. Heel veel bedrijfstakken zijn direct en indirect afhankelijk van de vleesindustrie. Denk hierbij aan de vleesverwerkingsindustrie. Hoe worden, aangaande CO7, de vergaande gevolgen van de geleidelijke vermindering van de vleesproductie behandeld? Graag een reactie vanuit de commissie. De gedelegeerde van Jan. Voorzitter,
van Duitsland. Het klopt inderdaad dat er dan een heleboel van vleesproductie inderdaad een effect zal hebben op de economie. Maar hierbij komt ook dat een nieuwe werkzaamgelegenheid komt in betrekking tot vleesvervangers. Nieuwe fabrieken om vleesvervangers te maken, maar ook onderzoekers kunnen zich gaan verbreden in het gebied van vleesvervangers. Verder komt er dus ook op de arbeidsmarkt een nieuw product, de vleesvervangers dus. Verder willen wij vlees natuurlijk ook niet uit de Europese cultuur halen, want dit is onmogelijk. Alleen willen we vlees omlaag halen, waardoor natuurlijk ook in de winkels vlees duurder zal worden, wat ook goed is voor de economie. Dus hierbij doen we eigenlijk, ja, er gaat een arbeidsmarkt weg, maar eigenlijk komt er nieuwe handel op, wat elkaar dus in evenwicht houdt. Mag ik een reactie vanuit de zaal? De gedelegeerde van Denemarken. Mevrouw de voorzitter, als we dan vleesvervangers gaan willen onderzoeken, mag ik dan vragen hoe dat jullie gaan aan de kanten, of hoe jullie de klanten gaan overtuigen van vleesvervangers te kopen in plaats van vlees? Reactie vanuit de commissie. De gedelegeerde van Porto. Voorzitter, zoals het ook in onze OC staat, OC 6 eigenlijk, beklemtoont dat voldoende campagne over goede en slechte vleesvervangers noodzakelijk is voor de extreme Europese vleescultuur. Ik denk dat dit een antwoord is op uw vraag, want met deze campagnes zullen we mensen informeren en overtuigen. Dank u. U hoeft niet te danken voor het woord. Iedereen in Europa heeft het recht van spreken. Is de vraag van de gedelegeerde van Denemarken hiermee beantwoord? Ja, mevrouw de voorzitter. Graag een reactie vanuit de zaal. De gedelegeerde van Spanje. Mevrouw de voorzitter, ik vroeg mij alleen af of het niet slimmer is om... Zou u iets meer in de microfoon kunnen praten? Sorry. Mevrouw de voorzitter, ik vroeg mij alleen niet af of in plaats van heel veel te investeren in onderzoek voor vleeswaren, het niet beter is om gewoon te investeren in bijvoorbeeld zonne-energie of andere projecten waar het nog nu op dit moment veel makkelijker en efficiënter is om in te besteden, waar iedereen waarschijnlijk aan mee zal werken. Reactie vanuit de commissie. De gedelegeerde van Italië. Voorzitter, wat de gedelegeerde van Spanje zei, klopt inderdaad. Het is ook nodig om te investeren in zonnepanelen, maar het deel van het vlees is dat de veestapel een groot probleem is als mensen denken. De veestapel staat niet meer bij stil dat dat zo'n groot probleem is, maar door dieren wordt het milieu gewoon heel erg, of vooral dan door veestapel wordt het milieu gewoon heel erg vervuild. En dat is een veel groter aandeel dan waar mensen stil bij staan. U mag weer gaan zitten. Is er een nieuw punt vanuit de zaal? De gedelegeerde van Finland. Mevrouw de voorzitter, ik lees in de oplossing 7 lees ik dat de commissie vraagt om meer onderzoek naar vleesvervangers. Maar hoezo is dat mag ik de vraag stellen aan de commissie waarom zij zelf geen onderzoek instarten? Wie verwachten zij dan dat zo'n soort onderzoek gedaan moet worden? Vroeg om een nieuw punt uit de zaal en niet een reactie. Maar omdat we nu pas net zijn begonnen, toch nog een reactie vanuit de commissie. De gedelegeerde van Tsjechië. Mevrouw de voorzitter, we zijn het hier gedeeltelijk eens. Alleen we willen vooral gaan investeren in bijvoorbeeld stamcelonderzoek. Hier kijk je meer hoe je wel nog het vlees kan behouden, maar door het veestapel daarin wel te verminderen. En als je bijvoorbeeld ook kijkt naar KVO, willen we vooral investeren naar het onderzoek. En het doel van ons allemaal is eigenlijk om samen te werken met de Europese lidstaten. En daarom willen we het een project maken dat Europa dus samen aan werkt.
voornamelijk een land als een arm land, die kan ook niet zo'n onderzoek financieren. En daarom is het echt iets waar we als Europa samen aan moeten werken. Mevrouw de voorzitter, het gaat over OC5. Want hoe ik OC5 zie, is dat er eigenlijk alleen maar meer afval zal ontstaan. Dat komt doordat op dit moment, wanneer mensen afval dumpen, ze hiervoor moeten betalen. En hierdoor gaan ze eerder het afval hergebruiken, dus recyclen, omdat ze hiervoor moeten betalen. En ik denk als je dit gratis zou gaan maken, dat mensen minder snel zelf het afval zouden gaan recyclen. De gedelegeerde van Italië. Voorzitter, het gaat er niet om dat het nou hergebruikt wordt door sommige mensen. Het gaat meer om de grote bedrijven, etc. die de afval nou in rivieren en oceanen dumpen, omdat ze moeten betalen om hun afval op stortplekken te dumpen. En als die stortplekken gratis worden, zullen ze sneller hier hun afval gaan dumpen. Want ik denk dat niemand, zeg maar, graag het milieu, zeg maar, dat mensen liever het afval daar dan dumpen dan dat ze het milieu zo hard vervuilen, want iedereen ziet dat wel in. Is er bijval vanuit de commissie? De gedelegeerde van Duitsland. De stortplekken zijn, mevrouw de voorzitter, de stortplekken zijn bedoeld voor de fabrieken en niet voor de mensen. We gaan geen gratis stortplekken aanleggen voor mensen. Het gaat hier echt om het grootste vervuilende en dat is de fabrieken die hun afval lozen in het milieu. Dus niet voor de bevolking zelf. Reactie vanuit de zaal. De gedelegeerde van Tsjechië. Mevrouw de voorzitter, ik vraag me nog af of het dan voor een gewone burger moeten die dan nog steeds gewoon betalen om een afval te kunnen storten. Reactie vanuit de commissie. De gedelegeerde van Denemarken. Mevrouw de voorzitter, het gaat hier echt om de aanpak van bedrijven die hun afval lozen in de natuur en niet zozeer over de particulieren, over het afval van de particulieren. Dus het wordt wel degelijk gericht op de bedrijven die op dit moment hun afval gewoon lozen in de natuur of rivieren of wat dan ook, omdat ze de mogelijkheid om het te recycleren te duur vinden. Daarom proberen we met dit een oplossing daarvoor te bedenken. Is er een reactie vanuit de zaal? De gedelegeerde van Zweden. Mevrouw de voorzitter, maar lokken jullie daarmee juist niet uit dat de gewone burgers hun vuilnis op deze gratis stortplekken gaan storten? Want die plekken zijn wel gratis en waar dan het normale afval normaal gesproken gestort zou moeten worden, daar moet wel betaald worden. Reactie vanuit de commissie. De gedelegeerde van Luxemburg. Voorzitter, nogmaals wil ik benadrukken dat het echt gaat om stortplekken die bedoeld zijn voor bedrijven. Een normale burger zal dus nooit op zo'n stortplek kunnen storten. Dus dat zal hij dan ook niet gaan doen. Bijval vanuit de commissie. De gedelegeerde van Ierland. Voorzitter. Bijval vanuit de commissie. De gedelegeerde van Italië. Voorzitter, ik wou ook even benadrukken dat zeg maar, gewoon mensen in het algemeen kunnen hun afval ook storten in containers, etc. En die worden gewoon gratis opgehaald door de gemeente. En ik zou dan niet inzien waarom mensen hun afval ergens anders zouden gaan dumpen, omdat er gratis stortplekken zijn voor bedrijven en zo. Een reactie vanuit de zaal. De gedelegeerde van Finland. Mevrouw de voorzitter, als ik me niet vergis, moeten mensen gewoon niet bedrijven, maar gewoon de normale mensen nog steeds jaar wel betalen voor die groene en grijze containers. Dus dat is niet een reactie daarop. Een reactie vanuit de commissie. De gedelegeerde van Duitsland. Mensen moeten inderdaad vanaf dit jaar gaan betalen daarvoor. Maar als we apart kijken naar de stortplekken, hebben we ook het orgaan KVO, wat dus ook voor regelgeving
kunnen checken dat inderdaad ook alleen fabrieken en industrieën hier sporten. Dus voor het volk is het wel nog steeds betaald. Dat ze zelf moeten betalen. Graag een nieuw punt vanuit de zaal. De gedelegeerde van Frankrijk. Ja, mevrouw de voorzitter, ik had een vraag aan de commissie. Namelijk, hoe zij het voor zich zien dat als ze belastingen heffen op niet afbreekbare stoffen, dat er dan niet een enorme inflatie komt. Doordat plastic is een voorbeeld van een van die niet afbreekbare stoffen. En die zit eigenlijk overal in. In deze microfoon, in deze pen, eigenlijk overal is plastic. Dus hoe zien zij het voor zich dat ze genoeg belasting heffen dat een echt effect heeft op dat er met een plastic wordt gebruikt en tegelijk dat er geen hele grote inflatie plaatsvindt. Reactie vanuit de commissie. Gedelegeerde van Hongarije. Mevrouw de voorzitter, om de inflatie in te perken is natuurlijk de bedoeling dat het geleidelijk gaat en dat er om te beginnen sowieso kleinere bedragen dan voor belasting voor plastic worden gegeven als dat veel effect heeft op de economie. Is hiermee uw vraag beantwoord? Mevrouw de voorzitter, ja, maar niet op de manier waarop ik wilde. Wil u uw vraag dan nog een keer willen verduidelijken? Ja, mevrouw de voorzitter, want zeg maar, de inflatie, ik geloof niet dat de oplossing van de commissie zeg maar, de inflatie tegengaat zal zijn. Ik vertel nog wel een punt van aandacht. Dan vraag ik een reactie vanuit de zaal. De gedelegeerde van Italië. Mevrouw de voorzitter, hier hebben jullie staan dat jullie ervoor willen zorgen dat de bedrijven dan minder gebruik gaan maken van niet afbreekbare stoffen, maar willen jullie dan belasting gaan heffen ook voor gewoon normale burgers? Als zij bijvoorbeeld een pen in de winkel kopen, dat deze ook duurder worden omdat er plastic in zit, of geldt het alleen voor de bedrijven? Een reactie vanuit de commissie. De gedelegeerde van Denemarken. Mevrouw de voorzitter, ik denk als de belastingen voor die niet afbreekbare stoffen omhoog gaan, de productieprijs automatisch omhoog gaat, met als gevolg dat het ook voor de consument duurder zal worden en dus een minder toegankelijke optie zal zijn om zulke stoffen aan te kopen. Dus ik denk dat een beetje automatisch het gevolg is daarvan. Zo bijval vanuit de zaal. Dan graag een nieuw punt vanuit de zaal. De gedelegeerde van Oostenrijk. Mevrouw de voorzitter, in het 4e OC wordt aanbevolen om meer parkeergelegenheden te voorzien in stedelijke gebieden. Maar mijn vraag aan de commissie is dan eigenlijk of er ook subsidies voor worden aangeboden. Reactie vanuit de commissie. De gedelegeerde van Kroatië. Ja, dat is wel de bedoeling als die parkeergelegenheden, voorzitter, dat is de bedoeling als die parkeergelegenheden aan de rand van de stad worden gemaakt. Ja. Is er uw vraag beantwoord? Mevrouw de voorzitter, dat is hier een beetje half. Het gaat namelijk om meer parkeergelegenheden in stedelijke gebieden, maar dat is dan alleen als het in het buitengebied een parkeergelegenheid wordt aangelegd, dan wordt de subsidie verleend. Is mijn conclusie correct? Een reactie vanuit de commissie. De gedelegeerde van Duitsland. Voorzitter, ja, dat is de bedoeling, want hiermee proberen we ook de steden te stimuleren om ook parkeerplaatsen aan te leggen. Dan een nieuw punt vanuit de zaal. De gedelegeerde van Kroatië. Mevrouw de voorzitter, wij vragen ons ook af waarom jullie in jullie resolutie niets zeggen over het Smart City initiatief.
Volgens ons is zijn daktuinen en verticaal tuinieren ook een hele actuele oplossingen. Reactie vanuit de commissie, de gedelegeerde van Luxemburg. Wel, voorzitter, dit is omdat dit niet een initiatief is dat wij als EU kunnen bevorderen. Dit is iets wat vrijwilligers op lokaal niveau kunnen doen, maar we kunnen dit niet stimuleren vanuit de Europese Unie. Ja. Een reactie vanuit de zaal, de gedelegeerde van Finland. Mevrouw de voorzitter, ik hoor hier van de commissie dat dit niet op lokaal gebied zou kunnen worden bevorderd. Maar hoezo zou dit niet kunnen gebeuren door bijvoorbeeld subsidies hier aan te geven? Reactie vanuit de commissie, de gedelegeerde van Italië. Voorzitter, ik denk inderdaad dat hier wel subsidies voor zouden kunnen worden gegeven, maar omdat dit al een lopend iets is, denk ik dat we beter kunnen kijken naar andere nieuwe oplossingen en grote oplossingen beter maken. Een bijval vanuit de zaal. Dan graag een reactie vanuit de zaal. De gedelegeerde van Kroatië. Maar volgens ons valt het wel echt nog te stimuleren, zoals bijvoorbeeld projecten in Barcelona nog groter te maken. Dit is volgens ons echt wel iets belangrijk. Een reactie vanuit de commissie, de gedelegeerde van Denemarken. Voorzitter, ik zou graag vragen aan de delegatie van Kroatië over welke probleemstelling u het juist heeft op vlak van het smart city concept. Reactie van de gedelegeerde van Kroatië. We vinden gewoon dat het initiatief Smart City te weinig wordt benadrukt in jullie resolutie. En we vinden dat deze nog moet worden uitgebreid en daarom zouden we dit graag gewoon willen toevoegen aan de resolutie. We zijn nu bezig met het open debat. Er kan er niks meer toegevoegd worden aan de resolutie. Ik zou dan ook graag een nieuw punt vanuit de zaal willen. De gedelegeerde van Portugal. Mevrouw de voorzitter, ik zie dat jullie eens in de 2 jaar willen samenkomen om de afvalwetgeving te informeren. Moet ik dan aannemen dat jullie de soevereiniteit van de landen willen aantasten om samen een uniformele afvalwetgeving vast te stellen? Reactie vanuit de commissie, de gedelegeerde van Duitsland. Mevrouw de voorzitter, het is de bedoeling om de regelgeving van afval te uniformeren. Maar we gaan wel kijken naar wat daarbuiten ook nog het best uitkomt per land. Maar we willen wel het meest uniformeren. Maar voor sommige landen snappen we dat dit bij hun juist heel slecht uitkomt. En we mogen op een andere manier het dan doen. Maar daarom komen we jaarlijks weer bijeen om dan 1 keer per jaar de resultaten te zien en te kijken of dit ook echt voor een goed vooruitgang voor het land biedt. Reactie vanuit de zaal. De gedelegeerde van Frankrijk. Mevrouw de voorzitter, om even in te haken op OC8, vraag me af hoe door alleen maar bij elkaar te komen en hier af te weten hoe dat de vooruitgang is geboekt, zodat we effectief verandering kunnen maken en dat we landen afdwingen om echt verandering in te voeren. De reactie vanuit de commissie, de gedelegeerde van Portugal. Mevrouw de voorzitter, allereerst is de bedoeling voor de afvalwetgeving vooral goed voor de uniformiteit, omdat er nu een duidelijk beeld kan worden gecreëerd over de hoeveelheid afval, welk afval en waar welk afval naartoe gaat. En door bij elkaar te komen wordt er sowieso over gediscussieerd en wordt over gesproken. En zal er ook worden gecontroleerd of alle landen zich wel aan deze wetten houden. Een reactie vanuit de zaal.
gedelegeerde van Duitsland. Mevrouw de voorzitter, ik had nog een vraag over hoe jullie willen gaan bepalen voor welke landen jullie deze afvalwet dan wel zouden invoeren en voor welke landen niet. Een reactie vanuit de commissie, de gedelegeerde van Duitsland. We willen dit eigenlijk invoeren voor alle landen van de Europese Unie. Maar zoals ik al zei, is het voor sommige landen die bijvoorbeeld bij sommige manieren van afval afbreken op een andere manier beter kunnen doen, we willen het anders doen. Maar het zijn wel richtlijnen, dus we willen wel dat iedereen het doet. En we proberen ze door middel van resolutie 2 ook te laten zien wat hun financiële voordelen zijn als ze dit nu doen voor in de toekomst. Graag een nieuw punt vanuit de zaal. De gedelegeerde van Portugal. Mevrouw de voorzitter, als we kijken naar OC 9, staat er dat er voorlichting moet worden gegeven. Is dit een richtlijn en zo ja, wie zou deze voorlichting moeten geven? Komen deze mensen van het land of van de Europese Unie? Een reactie vanuit de commissie, de gedelegeerde van Tsjechië. Mevrouw de voorzitter, we willen hier kijken bij voorlichting echt op lokaal niveau, maar dat we het allemaal over hetzelfde eens zijn. We willen bijvoorbeeld kijken dat bij scholen gewoon eens of een hoofdstukje in te plannen in het hele boek of gewoon eens op een keer een voorlichting te geven bij scholen zelf. En bij media zitten we bijvoorbeeld meer te kijken aan bijvoorbeeld een fragment bij Zulmer met Lubach of bij het nieuws om daar gewoon even aandacht voor te heffen. Bijval vanuit de commissie, de gedelegeerde van Portugal. Voorzitter, dat klopt inderdaad. En het maakt in principe niet uit of dit op lokaal niveau of op Europees niveau gerealiseerd wordt. Want we zijn het allemaal over hetzelfde eens. We zijn allemaal voor een beter milieu. En het is natuurlijk wel de bedoeling dat die voorlichting goed in elkaar zit. En dat ook iedereen goed geïnformeerd wordt. Is hiermee uw vraag beantwoord? Mevrouw de voorzitter, ja. Graag een reactie vanuit de zaal. De gedelegeerde van Duitsland. Mevrouw de voorzitter, voor mij is de vraag nog niet helemaal beantwoord. Want er werd ook gevraagd naar of dit richtlijnen zijn of wetten. Want als dit bijvoorbeeld richtlijnen zijn, hoe willen jullie dan dat elk land deze richtlijnen aanneemt? Hoe willen jullie dat dan handhaven? Een reactie vanuit de commissie, de gedelegeerde van Tsjechië. Wij zijn van mening dat het voor een land een kleine moeite is om bijvoorbeeld professionals die er al in opgeleid zijn, die gewoon te vragen, zouden jullie het leuk vinden om gewoon 1 keer in de week bij een aantal scholen langs te gaan en hier inlichting over te geven. Ik ben van mening dat veel mensen in de tak van het beroep het zelf ook leuk zouden vinden. En daarom denk ik dat het een kleine moeite is, dus dat het wel als richtlijn wordt gezien, maar dat het niet bepaald een richtlijn is om het over te discussiëren. Dan een laatste nieuwe punt vanuit de zaal. De gedelegeerde van Oostenrijk. Mevrouw de voorzitter, ik had een vraag voor de commissie, want jullie willen OC 5 staat dat jullie al het afval op deze stortplekken willen krijgen, maar wat gaan jullie dan vervolgens doen met het afval? Gaan jullie het scheiden en recyclen of wat is het plan met het afval wat daar ligt? Want als het daar blijft liggen, dat heeft ook nog steeds veel uitstoot. Een reactie vanuit de commissie, de gedelegeerde van Spanje. Voorzitter, de bedoeling is dat we dit afval scheiden en daarna op een duurzame manier verwerken. Dan een reactie vanuit de zaal. Dan toch nog een laatste nieuw punt vanuit de zaal. De gedelegeerde van Luxemburg. Ja, mevrouw de voorzitter, in OC5 of OC4 wordt gesproken over het heffen van belastingen op vervuilend vervoer. Hoe willen jullie dit gaan realiseren? Reactie vanuit de commissie, de gedelegeerde van Italië. Voorzitter, auto's staan geregistreerd zeg maar binnen landen, dus er zal ook bij staan of een auto op een duurzame manier rijdt, zeg maar, wat voor een auto het is. En dus niet duurzame auto's zal dus mensen met niet duurzame auto's zullen dus belasting daarvoor moeten betalen. Dan een reactie vanuit de zaal, de
de gedelegeerde van Spanje.